Manon Fransen. Met nummer 407. Schutterij Sebastianus uit Meer. Onderscheid met de koninklijke eremelding. Dat 250 jaar bestaan van de schutterij op 22 januari 2017. In vereniging waarmee de jeugd centraal staat en van ongeveer 60 uniforme leden zijn er 30 personen, de helft jonger dan 30. De keizer is Pieter Schotens, de keizerin is Annemarie Schotens en de koning is Hannes Zender.